Zo. Een knoop. De Van Wijk knoop. Het wordt tropisch warm vandaag. Dus ik heb korte mouwen aangetrokken. Het kan eigenlijk niet, want je krijgt een nasa uiterlijk. Maar toch, ik vind dat je dat met deze knoop goed doet. Of goed maakt eigenlijk. Ik heb de brede kant aan mijn rechterkant. De dunne kant aan mijn linkerkant. Let op, dit is een knoop die heel veel stof verbruikt. Dus je hebt de dunne zijde zo ongeveer ter hoogte van de helft van je borstzakje. Daar ga ik. Ik ga rechts over links. Ik ga achterlangs door. Dat is 1. Nu hou ik 1 of 2 vingers op die slag. En ik haal hem achterlangs door. Dat is 2. Ik ga weer bovenlangs, achterlangs door. Dat is 3. Zoals je ziet krijg je een hele, hele dikke knoop. En nog één keertje. Dat is 4. En bij de vierde ga ik niet meer helemaal hier naartoe. Nu ga ik midden door naar het midden. Midden door naar het midden. Ik ga midden door naar de lus. Vingers eruit. Door de lus die ik nou net heb gemaakt. En aantrekken. Okay. Wat ik nou ga doen is deze 3 lussen die ik net heb gemaakt, die gaan we naar voren halen. Ik heb de Van Wijk al een paar keer eerder geknoopt. En de allereerste keer dat ik het probeerde, probeerde ik meteen eigenlijk deze 3 lussen tevoorschijn te krijgen. Maar dat moet je helemaal niet willen. Dat moet je gewoon achteraf willen doen. Op het moment dat je dat doet, dan kun je op de knoop en de lengte zelf concentreren. En kun je achteraf heel mooi deze forse, ronde knoop met 3 lagen tevoorschijn halen. Het is geen hele moeilijke knoop, behalve dan dat je dit voor elkaar wil krijgen. En dat kan soms nog wel eens lastig zijn. Laat me weten wat je van deze knoop vindt. Ik vind hem echt geweldig. Als je hem een klein beetje los doet, knoop je open. Dan kun je daar nog best wel een mooie zomerse dag mee tegemoet gaan. Rest veel succes. Veel succes met deze knoop. Als je hem leuk vond, like de video. Laat wat commentaar.